denk dat ik maar eens een studentje in huis ga nemen om de kosten te dekken. Oh, maar wacht eens even. Een student mag ik dan wel lopen, hè? Zeker weten. Zeker weten, zo'n strakke haas van nou, ergens tussen de 22 en... En de 16, ja. Tussen de 22 en de 16. Oh ja, die dan een masters komt doen. Ja, dan zeg jij tegen haar... Kom maar eens even bij de master op schoot zitten. Precies. Ja, dan zal ik jou eens eventjes een beetje bijles geven, hè? Om die cijfertjes van jou op te krikken. Oh, en wat vraag je daar nou voor? €200. 200? Ja. Zo, is dit mijn kosten inwoning? Nee, dat is het juist. Het is met kost en uitwoning.